Welk KNRM-team is het beste? En welk team komt als winnaar uit de bus? Vier reddingteams uit de regio streden gisteravond op Urkom de eer tijdens de eerste KNRM-battle. De teams moesten verschillende opdrachten uitvoeren. We moesten van 2,5 meter, 2,60 meter, in het water springen naar de boot zwemmen. Je kan het nog een beetje horen. Mochten geen trapje gebruiken, moesten de boot in klimmen met z'n vijven. En zo snel mogelijk loslaten en een drenkeling uit het water halen en hier weer afmeren. Dus dat was de oefening. Naast het redden van een drenkeling moesten de teams ook reanimeren. En ze moesten hun vaardigheid in knopen leggen tonen door een goed drijvend vlot te bouwen. Alles natuurlijk onder het oog van een kritische jury. Dit vlot ligt op de kop, maar het drijft en daar gaat het om. Ja, het vlot is in elkaar blijven zitten en dat is ook een van de criteria voor de puntenverdeling. En ze zijn uiteindelijk ook alle drie erop blijven zitten. Dus ze hebben qua punten hebben ze de volle punten. Dus even afwachten qua tijd. De snelste tijd krijgt de bonuspunten. Maar ze voldeden aan de criteria. De teams van Urk, Lelystad, Lemmer en Elburg deden mee. De battle is bedacht door Urker Pieter Leen Bos. Het idee is dat we onderling leren samenwerken. We werken natuurlijk heel veel samen op het water. En door op deze manier sportief met elkaar bezig te zijn, hoop ik dat die samenwerking wordt verbeterd. Maar ook om eens een keer samen dingen te doen. Kennis over te dragen op een wat ludieke manier. De sfeer zit er goed in. Vooral het team van Lelystad blaakt van het zelfvertrouwen. Ja, we kunnen kijken wie de tweede en de laatste wordt en alles. Maar de eerste is wel bekend, denk ik. Ja, wie gaat dat worden dan? Dat worden wij natuurlijk. Het team van Urk toont iets meer bescheidenheid als het gaat om de winst. De tijd zal het leren. Gaan jullie niet winnen dan? Nou, dat kunnen we op het eind pas zien. De eer gaat uiteindelijk naar het team van Lemmer. Volgend jaar komt er een nieuwe KNRM-battle, waarschijnlijk ook in de haven van Urk.